Ja, goedemorgen. Ondanks de regen toch een mooie opkomst. En we moeten nog wel wat improviseren, denk ik. Want we kunnen niet het terreinwerk afmaken vandaag. Maar ik zou heel graag willen dat wij vandaag dus de tafel en de stoelen en het terrassen klaarmaken. Die stoeltjes die kunnen wel tegen het water. En de parasols opzetten, dat we dus alles klaar hebben. Want we hebben nog 1 week hier. We maken alles klaar voor de opening voor 22 april. We zijn naast al die AOW'ers. En ze zijn uiteindelijk al die vrienden van Houwelwijk, van het zwembad Houwelwelle. Zo nemen we dat. En we oerlissen me altijd in de kantine. Dan gaan we vanmorgen zo met koffie drinken. Wie doet wat en wat doen we even. En ik hulp voor dat ding. Ik ken heel vaak op snee hier alles even heen en mijn vrouw wandelen even. En dan ben ik net te denken, oh, dat zou die beter even doen kennen, of die zou dat beter even doen kennen. Ik moet die even bellen, kom stuk in wijzen, want dat moet ergens even gebeuren. Dan bereiden we dat voor. Ja. Ik ben gewoon een beetje coördinator van het ploegje. Ja, een beetje de opperhoofd. Nou ja, dat wil ik eigenlijk. Nee, ik ben al die gelijkwaardig. Zo, dan moet hij daar zonder, dan kun je een lietse parasol in. Nee, die grutte die moet op terras. De daar treien en daar treien. Past er net op, jongens? Ja. Dus we moeten hier rekening mee en bij die de stoelleven aanhoudt. Die en dat. Zo, dan is het netjes. Ik ben een mooi clubje. Een hartstikke leuke, gezellige club. Nee, ik heb hier verstaan naar de andere daar. Janne Hummel, ze krijgen even interviewd haar. Dat is de spel in het hele gebeuren. Dat is de leider van het gezelschap. En die doet dat op een hartstikke mooie manier. Zat het van mijn gevoel jet. Ja. Van, nou is dat misschien wat en was er dan nou eens even zien. Je het heel makkelijk. Ja. En we doen ik alles aan. Ja. En een paar geleide tafeltjes tussen zetten. Hebben we alles wel in de macht? Ja, het gaat redelijk goed, maar ik zeg ja, dat laatste denk je nog een beetje en dan lukt het al wel. Ja, het was net zo maar, hè? Het is net... Nee, dat hier beter gaat, maar bij druk weer wetter kan we nou wel een beetje zien. Wat dacht je nou? Ik ging maar binnen aan het werk. Ik je dat wel precies uit, ja. We nooit deze jaar net zo mooi waren, we bloemen maar wat binnen. Even bij de man weer nij. Dus ja, die mij dan even wat instructies aan. Ik ben al even dwaanders vrijwilliger hier. Ja, sinds 2004. Toen ben ik mijn pensioen gegaan en ik ga geen dag vrij om, want ik ben hier in maart 2004 mijn pensioen gegaan en ik ben hier in maart 2004 begonnen. Nee. En ik ga een beetje bij de inventaris hier. Ben je nou als de eerste die in het wetter springt, 22 april? Nee, dat denk ik niet. Nee, ik zwem net, nee. Oh, nee? Ja, mijn dochter wel, die is badjuf. Oh. Maar hij die kan net zwemmen, net eerst. Ik ga 6 jaar vaart bij de marine, maar ik moest het zwemmen leren, maar toen is ik opgehouden. Nou, ik niet. Joh. Het is net zo van 22 april, het bad is hier met je mijn kleren. Nee, bloedrooien is altijd wel wat. Een sociaal gebeuren, dat ik het allemaal zo zeg. Ja, mooi even uit huis, even wat oors aan. Ja, nou had ik het thuis prima, maar ik vind dat dit wel best.